Een bijzondere goedemorgen, luisteraars en amateurs. Goedemorgen. Zo staat u nog steeds in verbinding met het signaal van de Friese Piratencombinatie en het allemaal even met de eindjaarsmarathon. Friese Piratencombinatie. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Ik wil een plaatje afvragen. Dat kan. En welk plaatje mag het worden? Doe maar een mooie neem voor Corrie Konings. Nou, zoek op. Oké. Dankjewel. Hoi. Hoi. Legaal ben we nou 3 als 4 dacht ik. Ja. En hoe bevalt dat? Ja, de spanning is voort. Het kat-en-muisspel van, nou ja, word je oppakt of net, dat risico ren je gewoon net meer. Dus dat is op zich wel heel jammer. Dit bent ze, de Drachten Beraden, FM 107.6. Een hele goede morgen. We hebben de beleidsing van André van Leun, de vuilnisman en de afzender komt van Roekie. Ook Roekie, luister zelf mee. Ik ben er net al. Zo'n peer in je BM legaal, hoe is dat voor een illegale man? Nee, je gaat je saffelen weer van opbouwen en dan kijk je geen, en iedere keer op plaatsen, maar dat kan net. Dan ga je een mooi vijf plakje, ik kan maar zet bloeien, ik heb 14 al aan de raaien, niks te redden, dan maar vergunning. Het is net jammer dat die spanning er is. Ja, aan de ene kant wel, maar aan de andere kant, dit wordt zo makkelijk. Volgende blad speciaal voor de mensen van Omroep Friesland, die momenteel in de studio zijn. Plaatje van Apollo Trio. Ik ben een Fries. Hartje, mamai! Ik ben